Mag ik weer verder? Nee, wij dit verder praten. Mijn belang wil een muziek. Mijn wil eerst een verhaaltje aan, maar dan pak ik niet. Nee! Oh, prachtig. Eigenlijk net iets. Het is omdat de camera zit. Als die grietje zo even inpakken. Ja. Nee. Oh nee. Wat? Dat gebeurt er. Wie dient het net? Ik wist je hier. Ja, man. Een naaie. Vlag. Het is inmiddels vakantie. Nou, uw vakantie is net zo'n mooi start, hè? Want waar wie zie ik? Eerst weer Hildo zie ik, hè? Wat moest je doen, hield dit? Spanje. Hildo had 3 dagen zie ik, dus jongens. En na Samasjugge is ze nou nog net helemaal topfit. Want haast hield het uit die neus. Snotties. Nou, toen is Jelke daar zie ik west. En ik weer mijn eerste en tweede krieslijst zie ik. Oh jee. En toen weer zakenwedstrijd. Mijn zaak is nog net zie ik west. Oh, klapje. Dat hopen we net, hè? Nee. De dij voor Christ. En jaren weer van met de actie. Nee, toch? Jawel. Weet je dat zo? Nou, dat is maar net. En de dij voor Christ. Toen begon ik een beetje net zo fit te worden. Maar toen ben we bij Paak Elken bij Paatje West, hè? Ja? Wat ging je hem toen kregen? Boek. Boekjes, die wonen we graag. Hebben chillen. Zaken hier deze kregen, hè? Ja. Koen kampioen. En wij zo dat hoe geen tekst, hoor. Voetbal. Oh, voetbal natuurlijk. En dat is wel leuk. Je zit volgens mij 4 of 4 losse verhalen in. Nou, maar dit is ongeveer het lettertype. Dus dat is echt superleuk. En weer de voetbal. Cijfertjes ben dit. Dit is cijfertjes en dit zijn letters. Je zit side 15, zit je. En ik heb toen panna's oefenen. Nou, die keer zaken wel, hè, door de voeten in de skoppen. Ja. Dat zaken heel vaak. Dus die zaken kregen. En wat voor boekjes toe kregen? Het Grutte, Paken en Beppe voorleesboek. Die is toe kregen, toch? Ja. En daar zijn we een stukje uit voorlezen. Ja. Ik is even een stukje. Maar we even opzieken welke. Ik moet deze. Deze? Ja. Oeh, ja. Nij Paken en Beppe. Nij Paken en Beppe. Er rint een lieds famke. Hielendal allinnig. Dat is Sanne. Sanne zil mij. Paken en Beppe. Het is maar een lieds eindje. Sanne weet wel hoe ze rennen mat. Bij de bakken naar rechts en dan nog een eindje rechtuit. Dan is ze er al haast. Daar is het huis van Paken en Beppe al. Daar hing je oren 10 van het ruut van Paken en Beppe. Er stiert een vreemde vrouw in de tuin van Paken en Beppe. Dat is Beppe net. Wat nu weer? Het lieket op het huis van Paken en Beppe. Maar je wou je oren meesken. Nou weet ik het wet, denkt Sanne. Wat dom. Ik moet ommers nog een eindje verder rennen. Dan kom ik er wel. Maar dat is net zo. Alle huizen binnen vreemd. Hier had Sanne nog nooit jeder west. Waar wou je Paken en Beppe nou? Hoi Sanne, je hebt zin in. Het is de stem van Sietske, de postbode. Sietske brengt de postroen op haar postbodefiets. Bist u je hielendal allinnig, zei Sietske. Sanne moet in die goelen. Ik zo naar Paken en Beppe. Maar het huis van Paken en Beppe is in een fort, snakt ze. Kom maar, ik zet die achter op mijn fiets, zei Sietske. Dan breng ik die bij Paken en Beppe. Daar fietsen ze al heen. In één stenen ze voor het huis van Paken en Beppe. Maar nou echt. Beppe dochter doorliepen. Paken in de rek. Sjoch, zei Sietske. Ik had een heel bijzonder postpakketje van je. En ze tilt Sanne van de fiets. Ja, zo'n mooi pakketje had Paken en Beppe nog nooit jaren kregen. En wat binnen ze er? Bliert mij, hè? Oh, waar wie het pakketje? Wie zal het pakketje? Dat is dit ze. Wie ze helemaal alleen gaan. En toen kon ze het huis net vinden. Wel een beetje verdrietig, hè? En waar had hij nou bij Paken en Beppe gebracht? Sietske? Ja. En wat die Sietske? Postbode? Ja. En waar is je? Pussy, die rek. Nou ja, er staan dus al je kwarte verhaaltjes in. Echt superleuk. Ik wil nog minder tekst. Maar ik moet deze nog een keer doen. Die is zo'n beetje lang. Zullen we die eens aansnijven staan? Want er moest eigenlijk nog een speeltje doen, toch? Ja. Zullen we dat eerst doen? Doen we dat aan eerst even. Men wil nog even een paar dingetjes vertellen en dan gaan we... Nee, even. Ons pak stoet vast uit. Zullen we dat doen? Ja. Nou, zo. Ja, dat is een heel leuk boek.
Maar alleer verhaaltjes. Ik leuk is dat kiezen als dat een lange verhaaltje was, dat kwarter. Want soms worden jongens wat sneller of midjes. Maar ja, leuke behapbare verhaaltjes. Een oor. Ja, wij hadden dus, mijn Christ had ik net genieten kunnen. Het in het oors. We hadden de dag na Christ hadden we nog even gezellig. Want toen wie ik weer opknapt, hadden we de jongens mij zo al een gourmet. Dus we hadden toch nog een beetje Christ vierd. Ik ben wel nog even bij ons heid met me geweest, waar de Christ, maar wie ik echt net heel fit. Ik had nog wel een foto van die dag, dus wel even heel leuk. En ik liet je aardig fit. Dan had ik mooi, hier maar eens een gezintje. Wat make-up, dat wonderen. Maar ik weet toen net heel vet. Ik dacht dat ik wat opknap weer, maar ik had denk ik... een fotootje. Dat is. Ik denk dat ik 3 stukjes stakbollen gewoon had, dat weet. Maar ja, Claire, dat ken je net op vaak. Ik ben nou weer aardig opgeknapt. Ja, dat is een paar zaken denk ik op zoveel. Ik ben nou weer aardig opgeknapt. Van jou staat het heel leuk op de planning. Ik ben dan eerst nog in de opticien, ja, niet bijzonders. En daarna zal ik met Thea, dat is de mem van Bente, zal ik naar Ayem, naar een huis die echt vol met Christspul stiert. Zij is helemaal van de Christsfeer en ik ook. En die vrouw kwam ik van het Simmer bij de versierde wijn van Ayem Tjen. En toen zei ze van, nou leuk als je bij de versierde wijn bent, maar mijn Christ moest echt eens even bij u komen. Mami. Ja, Lena. Zie je deze beetje? Oeh, die is een beetje stikken. Maar zit er 7 in de chin. Nou, ik zei dat keer wel, maar ja, je weet wel hoe... Mami, een maat lim op. Oh, nou, zullen we hem cijfer link pakken? Mag ik weer verder? Nee, wij dat verder praten. Zit je doe eens even link op, ik weet niet waar dat is. Die is bijna stikken. Oh, men wil aan mijn link zieken. Men wil eerst een verhaaltje aan, maar dan pak ik link. Nee! Of ik plak hem net, dat ken ik, hè? Ja. Oh. Zie je eerst alles er maar uit. Alle blauwe. Zie je alle blauwe er eens even uit. Dit is zo'n blauwe. Ja, dat is een blauwe. Ja, klopt. En die en Nou ja, die. dus ik zal vanmiddag met Thea naar Ayem. Naar al die mooie kriespel. Dus ik ben heel benieuwd. Ik hier natuurlijk deze fase hier van Thea alles, jongen. Maar die mooie kriesboom, dat wie Thea haar idee. Nou, die haar jaren en ik naaien. Mami, Dus we houden beide heel erg van is Christ. deze van de people? Ja, die klopt. Helemaal goed. Dus die kan je wel stil letten. Ik zal eerst een speeltje doen met Ilde, jongens. Ik kom aan wel even mijn tekst en uitleggen. Want dat is net niet burg met deze klitse pieken. Slim. Ik zal even omlien. Nou, ik had Lien, hè? Maar ze net weer hier in boeren, hè? Nee, dat zie ik vanmiddag net. Hast u dat net hier? Nee, Oh, het zaken die, denk ik. ja. Zaak krijgt altijd oorlog de schuld van hier, van Ildo, hè? Nou, dan zie je dat wel. Oké. Dan over de hinderhaal. Ik weet wat, hé. Mem zei het wutje en dan maar stoet plaatsje erbij. Zie je dat een goed idee? Dat kist toch wat, toch? Een trein. Check hem hier wel. Trein. Is die daar ook? Een paard. Een paard. Auto. Ik hoop het er al je binnen, want ja, ik zeg. Dit speeltje is nog van zakenwest, dus al het nou, dat speeltje. Het zakenverbrek nog niet. Ik zeg Goed zo. Een step. Ik zeg die al. Zal ik die van? Ja. Even zien. Een oele. Oeh. Dat is een voet met hele grote eigen. Oh, dat wisten ze. Ja. Toppie. Oh, die is echt stikken. Waar maakt dit nou al je stikking steeds, hè? Zakeltjes. Erme Sjaki. Een deur. Ik zeg wel. Is het net onder? Ja. Een klok. Een wekker. Een jurk. Een emmer. Rups. Slak. Leeuw. Zie, dit is echt. Ho, ik heb wel net alles steken. Boah, jongen. Mijn bloodontlinjes, hè? Deze kennen we. Bloem. Glas. Een glas. Inktvisk. Egel. Een stikkelbarretje. Wie is maken toch? Tja, hetzelfde jongens. Oh, nou, dat zo. Tja. Oh, we zijn er haast heel dan. Even zien. Is deze drek? Ja. Zinnen. Zie eens. IJs. Je trekt een neus. Een haan. Dit is een voeltje. Een mus. Pannen. Een oven. En de visk. Blup, ik ben een vis. Nou, dus doet hij er nog. Dat is de laatste. Gaan we ze al in kleren, hé? Maar even. Zo'n dis nog droeg, hè ze? Zullen we die...
Ja, die ben wel droeg. Zo, dit weer de clown. En we hier de olle. High five. Nou, we gaan wat eten horen. Ik zil op naar de opticien om mijn nieuwe lenzen op te halen. Let's go. Ik ben hier naar de strain. Zeg eens even sinds ze kleren lezen. Als het goed is, lezen er een van jullie kleren. Ik ben weer vrijlitten. Ze hadden nog even wat gecheckt. En nou blijkt toch dat er nog een lietse aanpassing van de linkerlens komen moet. Dus dat wordt nog aangepast en dan wordt dan de bestelling plaats van jullie. Dus nou, ik kan een paar dagen ophellen. Dus geen lenzen maar naar huis, maar wel misschien dan dat het nog weer wat beter is. Dat is alleen maar goed. Ik zal op naar huis en dan ga ik aan met Thea richting Ajem naar de Christversiering daar. Ik ben heel benieuwd. Zit. Nou jongens, we zijn in Ajem, Thea en ik. Ik ben heel benieuwd. Ja. Want we houden beide heel wat van Christspel. Het waait al wat jaren. En waar de jas uit? Ja, de jas uit, die mocht net om. Want het huis zit vol. Dus nou, waar weet kom ik nog maar meuk thuis. Marceltje? Marceltje. Die Grietje, maar we binnenkomen? Ja, ken dat? Oké, nou, gaan we. Oh, joh. Nou snap ik het wel. Oh, maar je eens even zien. Wow. Je kan nu eens de hele revolutie. Oh, jee, Grietje. Oh, wauw. Oh, hier rekt nog helemaal. Oh, wauw. Maar we beginnen, jongens, hè? Sure eens even. Oh, prachtig, hè? Oh, dit vind ik echt zo leuk. Echt die oude dwaskers. Engeltjes. En dat zijn al die koffiepotjes. Ja, oh ja. En dat is echt precies hoe... Ja, Safia, maar hij houdt net eens zo, denk ik. Oh, prachtig. Nee, houdt net Grietje. Eigenlijk net als het is omdat de camera zit. Als die Grietje zo zegt... Ja. Oh, je zucht in even uit, Flipper. Kerstversiering uit de oude doos. Een piekenrek. Een pieken, zo'n pieken. Ja. Oh, daar. Nou, meer pieken. Nou, precies. Oh ja, dat is dan. Hoekje pieken. Oh, dat is ik zo. Oh, ja. Ja, want we hier van Simmelen een keer eromheen, hè? Ja, maar daar je met feest. Ja, maar de versierde wijn. We zijn mijn vriendin Chris Tessel, altijd echt een bekende. Ja, Dat ja, superleuk. Ja. Nou ja, toen zei ik al, ik vind Christ echt heel mooi. Dus ik zei dat, ik heb wel gezegd van, maar ik heel eerlijk ben hier net meer op dag. Maar toen zei hij, toen zei ik van, oh ja, leuk. Ja, heel graag. Was ik mij, ja. Dus leuk uitje. En hoe lang had je nou, gewoon altijd wat trosparen, zeg maar af? Ja, ik spaar je nog iets van 40 jaar, denk ik. Ja. Oh, ja, hè. Ja. Nou, maar dan was het wel heel mooi uitzichtelijk en op kleur. En dat is dat het mooi rustig bleef, zeg maar. Al die vogeltjes. Een poppenhoerskriesbeen. Een poppenhoerskriesbeen. Mooi woord voor Scrabble. Weet je hoe heet dat? Word feut. Poppenhoers. Poppenhoerskriesbeen. Oh, wat schattig. Ja, dat vind ik ook altijd zo leuk, die kriesmandjes. Ja. Daarom steekt bij me door. En hier is dus de piekenmuur. Tafel. Al die kleuren komen nou weer helemaal weer waarom, hè? Nou, dus komt er weer eigenlijk nog een beetje goud en zilver. Maar, ja, maar echt helemaal alles kan nou weer bielkoor of zo. Dat is zo leuk. Zilver, goud. Ja, maakt het niks uit. Nee. Dat is juist echt leuk. Heel mooi. Goh. Wat een verzameling, joh. Net al, joh. Dus die met disten ben ouder die met de veerkens, zeg maar. Ja. Oké. En dit is helemaal uniek, met twee. Ja. Ja. En dit heb ik wel kleur zo. Als je en die op het nestje en die op het hoeske. Oh ja. Ja. Sam had ik echt. Ja. Dit is van een papier maché, de hoes maar allemaal eruit zien en dan kun je het knap. Dus dat. Oh jeetje. Ja, lees maar. Let ons maar lezen. Ja, nou, ik daar weer. Thea en chits waar je net bij komen, hè? Ja, maar ik zie je zo zitten. Hier heb ik ook pieken, hè? Ik kom al pieken. Al je pieken. Ingrid piekenhoers. Oh, die roos met green. Oh ja, dit moest vrouwtje inderdaad weg aan de zin. Och. Oh ja. Oh, die... Dat is leuk. Wat schattig. Helemaal grutsk. Ja, dat is leuk. Ik kan meer van die haren dingen. Oh ja, die vind ik trouwens echt heel Heel mooi. Ja. Oh, die draait ik echt.
Ach, Wat mooi. Ja. wat is nou de mooiste, Grietje? De doekboom. De doekboom. Ja. Ja. De doekboom. Ja, werd er echt een doek in zit. Een doek. Ja, Een doekbal. Ja. Ja, dat is heel rek en dan ben ik al het draaien van. Oeh, ik is ook oerlijk, ja. Ja, dat kruis is Zo vies. Ja. De kist haast net voor als toen dit Nee, binnen werd, dus dat het net... Nou, zo krijgt ze elke keer sneuvelt er wel wat, toch? Ja, dat is bij iedereen, denk ik zo. Ja. Wie had dan de hoen bij de stut of sweep? Maar dan, ja, ik had dan op de onderste wat minder heen dan bovenin. Ja, of de lelijkste wat onderin. Ja. Hoe, dan wordt er maar de stut. Ja, ho, dat moet. Ja, de Ruud. Ja, dat was met de beesten natuurlijk. Ja, jong, ja. Maar ja, maar dit waren heel het boet, dus ik wat sneu, dus ja. Dat hoor je echt niet. Nee. Ik heb Nee. vaak katten, maar die wilden die zien. Nou, gelukkig, maar want dat is ik net handig. Laat maar. Ja, nou, dat was in de bierkeuken of zo, maar het is, Ja, mijn zeker beesten is in de net ideaal. bierkeuken, Ja. Ach, schatje. Die krijgt van mij. Ach, Zit een dag in de doos en nou hindert niks. Die krijgt. Nou, ik ken het blieden wel. Oh, Laten Christus zijn. super mooi. Oh, die past ook prachtig bij die kleuren. Hè. Ja. Die is echt heel mooi. Heel leuk. Even inpakken. Ja. Nee. Oh nee. Nou, dat gebeurt er. Wie dient het net? Ik wist je hier, Grietje. Wist je hier? Ik ga weer ver staan, dus ik heb Ja, we mogen heel lange jas aan gaan, Grietje. en ik doe weer ver staan. Wie zijn Oh, ze in de jee. onderbroek? Maar dan denk ik het extra raar dan weer. Dat ding Aan scherven brengen geluk, zei ze. Dat Hè? is dan jammer. Oh Je jee. ziet dat allemaal in het vest nu. Ja, dat is zo correct zezen. Super, ik ben moe op de helft. Heb je een doekbal, hè? Nee, Nee. Een gouden. Wat wie, een klapje? Ja. Ja, Nou, tuurlijk. jammer. Ach, nou ja. Ach, hè. Is het weer een ding waarop. Nou ja, maar. Ja, ik ben echt leukere dingen, Grietje. Zit er gewoon ik ben een dapke. Dat is, ja, positief beschermd, hè? Dapke eruit. Nasje. Klaar. Oh, ik ben helemaal happy. Ja, dit is echt heel mooi. Had ik helemaal net. Ik vind het wel echt heel mooi, Grietje. Wat haast het steeds maar Mooi. Ja. Mooi. echt mooi, ja. En wanneer begint het mij opzetten en wanneer roemen ze het weer op? Meestal. Eigenlijk begint het meestal in oktober, ik ben over letter, ik ben Ja. in november. Want anders is het zonde, ja. Ja. En dan eind januari. Oktober tot eind januari, begin februari. Ja. Ja, ik ga dat altijd wat langer, ik heb niks schelen, er is niet. Nee, maar nou was Het is een... winhoos, dus Ja. Nou, en misschien een keer maken met stem. Zo leuk nog wel meer kleur erin. Nou, en het is extra gezellig. Vooral, ja, het is extra gezellig. Vooral het is ook triest waar is, vind ik altijd zo. Ja, dat is zo leuk, hè? Ja, maar oh, dit vind ik wel echt leuk. Ja. tje. Oh, ja. Ja, dat is die, ja. Die ga ik echt steeds. Ja. Haast bingo. Zijn al die jaren creepy. Ja. Er staan er net allemaal kruisjes bij van die. Veentjes, hè? Veentjes. Kinderen, dan is het boekje niet. Oh ja, nee, dat net omkomen. Net Is iets. je dat soort dingen? Ja. Nee, die ga ik hier en daar te lezen. Ja. Dat zit allemaal vast. Ja. Oh ja. Hier mijn toeterkaf net. Een Engelse, ja. Ach, wat schattig. Ja, dan zet me gauw weer om, hè? Ja, Zeg maar gauw. zet maar weer om je kastje dicht. Maar dan kun je hem hier doen en dan zie je de vroege snoepje zien. Ach, Ik ben ook gewoon niet die Spanje, die ken ik container. Ja. Wie is toen er nog aan de gang? Nee jong, ik haal er nog. dat mag je nog wel sparen tegen. Ja, maar zo, hè. Dat is, hebben jullie echt En niet even van die oude Spanje. flirthertjes, ja, ik vind dat dan wel grappig. Oh, erachterin, hè? Hertjes. Ja. Goh, wat er dan prutten te krijgen, hè? Vooral verschillende soorten. Ja, maar weet je wat het is? Dat Er is is zoveel haast niks hier meer in in de mij. Met te krijgen, hè? Ja. Nee. Ringloop, eigenlijk. Dan is het echt een lokjes, hè? Maar als het nou nog wat Nou, vindt. Ja, ik werk hier Ja. ook in Engeland, maar ik ga dit hier misschien 2 kocht. Ja, hè? Ja. Die ik niet daarnet hier zei. Nou, Ja. die Oh ja, dat is wel net heel. echt Ja. met, En voor de rest, nee. Dus dan is het... het... wie nog zo nou en dan als, hè? Ja, en kansen. Ja. Oh ja. Dus echt treffen, dus. Maar Maar de Koningsweg, hoofdprijs. dat bedoel Ja, ik. van de hoofdprijs ik nog, ja. Maar dan hield nog een saxofoon bij nou, een hele oude. Die van de Bimke, die fel blauw. Ja, Ja, ja. dat reed. Ja, dat is ook echt nog. Dat weet Ja, die had ik net. Die was stooscijns. Die kijk eens hier. Kijk eens hier net. Ja, Thea wel en Grietje net, dan weet je hem dat, hè? Oh, prachtig, ja. Oh, dat was echt net. Dus het er weer. Nee. Oh, hier, die net vol shows gedaan. Nee, Nasje. Ja,
hè? Nou, ik ga ik wat krijgen, jongens. Moet zien. Ja, ik vind Christmans echt geweldig. Nou, dit krijgt een mooi plakje. Lekker aan wel even zien op de camera waar ik hem... Waar Grietje haar Christman komt. Ja. Hartstikke bedankt. Ja, graag hier. Ja, gezellig. Ja, superleuk. Echt heel erg mooi. Ja. Nou, kom ik daar eens een keer in. Ja, Nou, dat doen we. Ja. Ja. Nou, Ik heb meer verzameling. Nou, thee had ik een hele mooie verzameling, ja. Ik had eerder gewoon een neerwet speelde. Daar was toen net gelukkig van, denk ik. Het is wel heel kleurvol. Maar... Ja, en een leuke fase. Nee, en kletsen kan altijd worden. Ja, dat is altijd goed. Dat zien we dus een keer. Ja. Ja, toch? Ja. Maar dan ga ik Crispel net met de stem. Nee, dat is nooit bij jou. Ja. Maar ja, dan voor mij is het zeg maar. Voor mij is het Dat zeker. dacht ik wel. Hartstikke bedankt. Ja, hier. Ja. hartstikke leuk wat je hebt. Doei, Christbolsjes. Doei! Ja, jongens, ik ben weer thuis. Wat wie het super mooi om daar even bij het Christspul te zien. Ik ga weer echt de eigen uitzien. Ik ga nog een mooi Christmandje krijgen, dus ik zet nog een leuk plakje op ziekje. Ik denk ergens hier bij mijn hoekje. Want in de BM hing het al zo vol. Wat is leuk. Ik denk dat ik hem gewoon hier ergens aan heb of zo. Echt super schattig, check. Hier hing het er. Nou ja, mooi mijn Christhoekje. Nou, Saak had ik wel leuk. En hoe vind je het? Goed. Ja? Mooi. Haaien ook is te rood. Saak is on game. En hielden je lekker koest? Ja. Mooi, lekker man. Lekker man. Nou jongens, dit was toch wel even een hele leuke middag in de Christsfeer. Ja, ook al is de Christ al voorbij, toch wel even leuk om nog even te zien. En al je wel ideeën op die dus. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chill app te downloaden van die tablet of telefoon. Want na je zit vlog. Hey hoi!